family en friends. We moeten maar eens verder tot de volgende keer. Zo, hé jongens en meisjes, we zijn nog helemaal niet klaar hoor. Want we gaan daar nog heel leuk dansen. Wie vindt dat leuk, dansen? Ja? Zo, nou jongens en meisjes, volgens mij hebben we alles gevonden, toch? Ja! Zo, hé jongens en meisjes, gaan we allemaal even lekker zitten. En als je iets gevonden hebt, dan mag je het hiervoor neerzetten. Ja, dus zo, want dan kan iedereen het goed zien. Kom maar, een beetje naar achter. Een beetje naar achter, kun je het allemaal zien? Zo. Nou, hoe we het dan gaan doen, dan hebben we een klein beetje pottengrond nodig. Wie wil dat doen? Nou, Orry, dan mag jij iemand kiezen. Zo, daarvan hebben we het schepje nodig. Een klein beetje. Oh, zou ik even vasthouden? Een beetje. Zo, een heel klein beetje zo. En dan mag je zo hier. Ja, heel goed. Goed gedaan. Nou, mag iedereen weer lekker gaan zitten? Ga maar een beetje naar achteren zitten. Ik heb nog een hele leuke verhaal voor jou. Maar je kunt het zien. Yes. Nou, dan hebben we natuurlijk ook een beetje water om uit te gieten. Mag ik iemand kiezen? Wacht, zal ik eens kijken? Oh ja, maar dit is doorzichtig water. Dat is heel zoek water. Ja. Maar is het niet erin? Hé, jongens en meisjes, we hadden afgesproken allemaal lekker gaan zitten, want dan kan iedereen het goed zien. Een klein stukje achteruit. Mag een meisje er even door? Yes, heel goed. Zo. En dan hebben we natuurlijk nog het liedje. Ja. Pak het er even bij. Nou. Want het is een heel makkelijk liedje. Let op. Het gaat als volgt. Oh, nog niet. We gaan het nog eerst even leren natuurlijk. Het gaat als volgt. Ei, ei, ei. Een bloem en een bij. De bloem begint te vliegen. Vliegen, vliegen, vliegen. De bij begint te vliegen. Vliegen, vliegen, vliegen. De lente is weer daar. Ja, dus dan doen we even regel voor regel. Dan mogen jullie mij nazeggen. Ei, ei, ei. Een bloem en een bij. De bloem begint te wiegen. Wiegen, wiegen, wiegen. De bij begint te vliegen. Vliegen, vliegen, vliegen. De lente is weer daar. De lente is weer daar. Oh, nou volgens mij zijn we er klaar voor. Super goed gedaan. Nou, dat komt weer. Want nu gaan we voor het echt zingen met muziek. Ei, ei, ei. Een bloem en een bij. De bloem begint te wiegen. Wiegen, wiegen, wiegen. De bij begint te
natuurlijk even gekeken of het is gelukt. Nou, Orry, dan mag jij maar afnemen. Yes. Kom er eventjes bij, hè? 1, 2. Heel voorzichtig, want anders verlies je natuurlijk alles op nu. Trommelroffel. Oh, kijk eens. Het is een mooie bloem geworden. Dat is een mooie bloem. Zo, ben je daar nu wel heel blij mee, Orry? Ja, zeker. Oké, mooi. Heel erg mooi. Dankjewel, Rick. Nou, jongens en meisjes, dat betekent wel dat dit het einde is weer van onze middag. Maar willen jullie misschien ook met ons en de bloem op de foto? Ja? Nou, dat mag wel. Dan gaan we hier een mooie rij maken hiervoor. En dan moet je wel natuurlijk zorgen dat je papa of je mama erbij is. Yes. Oh ja, natuurlijk. Oh, als je wilt, dan mag je hier komen staan voor de foto. Je hoeft niet per se helemaal weg hoor. Dat hoeft niet. Morgen dan zijn we er weer. En dan hebben we een hele leuke bingo. Yes. En die start om 4 uur. En dan zijn wij er weer, Orry en ik. Hartstikke leuk. Dus als jullie op de foto willen, mogen hier komen staan. Kom maar, zo. Even kleine veters op. Het is een Geht dann immer runter. Geht immer runter.